Lyrics in een spraakwaterval, schermspringer die de flank schaart. Verbaal galopperend, kripwalend, like een mank paard. Tracht me te vergelijken met die andere rappers, dat is nog verder bezig dan langs zo'n track statement Antwerps. Mijn letters worden opgeslagen in een petrischaal, gedissecteerd tot integrale functies van het decimaal. Het tiendelige repertoire van ware geniale algebraïsche karakters in het mediale punt. De basis wat er verder opgebouwd wordt, de basis en een zure structuur die vlot ontvouwd wordt. Een soort tabula rasa, een kritische benadering, de intertextuele en de lyrische omkadering. Stomme toe voor het als wordt een gat te stappen met je. Zie me de vorm uit een amorfe massapage, just like Neil Armstrong. Moet ik enorme stappen plaatsen, we is net van een mening ten je morgen toch laat staan, tot erachter. Verdediger en transformeer de ruwe materie met de finesse van een pottenbakker. Heb gepast voor vlotte klappers met een rot karakter. Stand-up comedians, maar eigenlijk zijn het moppetappers. Ze zijn spoorkwijt like Anna Karenina. Ik zie niet van Burana, maar wel vakbekwaam met mijn Carmina's in de Ramayana, de Mahabharata en de Gita, de Upanishaden. Tot de zen-collages vanuit China. In ieder personage zit de kansen tot ontplooiing. In ieder persiflage zit de gave tot ontplooiing. Dat is hier geen hommage aan de kracht van het literaire, maar een verticale sprong op het vlak van het binaire en polaire wisselpezen. Dat vind ik elementair, dus doe mijn best voor meisjes te doen bewegen gelijk Fred Astaire. Of van links naar rechts, Voltaire. Wie is de kandidaat? Candide die de dood volontair heb en pakt solitair, maar met tact verre van een ordinair, doctrinair, modulaire verdrag. Wat ik ze en een blad solitair in de nacht zo vernieuwend als het evolutionair wel ontkrachten. Ze vinden me te revolutionaire gedachten. De flow komt perpendiculair op je af, militair qua cadans, visionair qua balans, stationair. Ik zie een vocabulaire laborant. Welkom in mijn ayahuasca ceremonie. Mijn rap zich georchestreerd, like al was het Morricone. Je beseft, uw ego wat de last van hegemonie. Daarom zitten er zoveel meisjes vast in één emotie. Dus ik weet mijn teksten aan bevrijden van de medemens. Mijn blik verwijden, vertraand van de benedengrijs. Wat minder veinzen, bij je minste lijden zijn verspreiden. Dat op doel aan die een kader past, wat valt erin te lezen. Zinnen ingewijden in de zen-boeddhistische methodes. Zie gefocust, dus just de dosis anekdotes en een sprankeltje capsones. Was strofes, dopen, brag en boasten, vette flows. Yo, mijn letters doen aan mythose, want ze vermenigvuldigen in hyperratio. Zo rappen dat je beest dat je sporen ziet, like Bigoratio. Het overen met emos, met dakka's en met Casio's. Ik heb 137 dus samples in mijn animo. Ik wil geen impresario of een manager. Al heel mijn leven oefen ik op het grippen van Excaliburs. En de verteller pen de emoties die in me kom. Een propeller, nog feller dan explosies op de zon. Een samurai, ik wil de letters connecteren. Simpelweg al typisch metaforen overcompenseren. Letterlijke rapnummers, acroniem injecteren. En toezoeken op de boodschappen dat ik wegsteken in de tekst. De subliminaal en hoe gerapt is de eerste track van Upwood Decht. De stilte voor de lyrische explosie. Cohesie, emotie, profetisch, chronisch. Meester van serene ceremonies. In mijn kamer leeft de hoop die melancholisch maar tekort komt. Wie is er filantropisch, enkel tropische bestemming. En glimlachen naar dollars op je nof komt. Maar niet in stoot in dogen te kiezen van onze slotsom. 72 fragmenten van het Babel. Flarden ritmisch aan elkaar zonder obstakels. Hij fabel, maar cryptische volabelen. Fysische variabelen, klinische schakels die nagelbieden spektakel introdoctrineren. De wereld is de laatste ruwe tartarus waarin de meisjes vroeten en zoeken achter een warme dus. Het is kat en mus 18 plus. Een roofspel waarin dat Jan Modaal zelfs familiaal niet meer voorstelt. Een oneindige leegte en 7 jaar in de dag dat ik voet op de wereld zette was ik klaar voor nooit klaar te zijn. Alleen om overal gevaar te zien in kleringslinnen en andere bezwarende praktijken. Maar moet ik erover nu wel uitweten, is ook niet beter nog wat anders uitkijken. Uitrekken voorstelling van de hees komt diamanten clichés in allerhande ravissante combinés. Officieel zijn er twee oneindige principes, de liefde en de haat voor de eindige tradities van de mens. De wens naar oorlog en naar vrede, we nemen juist maar een juxtapositie. En in de brede zin van evenmin niet velen in de wereld zijn en vlogen op alles dan nu niet toch geschreven en belezen boom. Een knappe onderneming voor je niet te laten vangen. En net op netgene is nog wat dat je verlangt. De angst, een angel in een sterk poreuze vel. Ook al pees je even van niet, maar je hebt de keuze wel voor verandering. Er zijn nog andere dingen dan spel. Bro, het leven volgens regels, uit de regels juist de speld. We is origineel zijn, misschien zie ik wel een spin-off. De zoveelste opvoering van de meer van Chekhov. Voor is de leer van hip-hop, de koning van de jungle die de tunnelvisie met blunte precisie uit zijn zin klopt en instort.
Het moment dat die geen zin vormt, geen zin vindt in het leven. Onze regels als ze inkorten, dyslexie niet vrezen. Het moment dat die op podium geen spits reciteert, vertaalt totdat er binnenkomt ter plekke. Improviseert en de menigte introduceert tot de enige kern die de term freestyle typisch implementeert. Dus verenig, en het klinkt al wat sentimenteel, maar ik meen het. Probeerde van het leven te ontrafelen en schreven alles dat ik wist neer op een stenen tafel. Verhuld en verzegeld stak ik het weg. De esoterische fabels leveren dat vele wetenschappelijke teksten. In die dagen las ik veel te vele voor hier op te sommen. Zag ik elke titel als vehikel naar het tussenstoppen leerplekken. Dus daarin kwam ik terecht. Elke link, elke zinnen werden antecedent. Is echt, ik zin niet aan fake. James vroeg me of dat ik niet woon kon beunen in Finnegan's Wake. Ik geef alles wat ik ken bij iedere take van geen trends. Alles dat ik ben is vernieuwend gezegd. Soms kom ik 10, 9, 8. Zie ik het geteld, maar meestal zie ik gereed als toch gegele blok of buitenspel. Mijn lichaamsweefsel is gemaakt van Duracell. Dus bluff ik energetisch gewoon in plekken van de zaken als aan u te stellen. Ik schep een kleur vanuit de stilte like Sinatra. Pureren pure aarde tot lyricale passata. Granaatappel flows producerende partikels waarover dat journalisten declameren in artikels. We maken classic tracks, ik flow niet op vergeten singles. Je dik me shit omdat ik zo roze lekker reken tingels. De Picatrix, de Vita Coelitus comparanda. Ik Balions in boeken dat ik leesde uit mijn veranda. Verdiepen in de winnige teksten van Phil Canelli. En tegelijkertijd ik fan van de kalenders van Pirelli. Ik manoeuvreren een spiraal geweest gelijk Spirelli. Zodat niet in mijn zoeken genderen lijkt tante Terry, just like Barry. Crimi elke dag, de zesde shit. Een nieuw begin met nieuwe teksten, achterrijke spits. Ik al vertrouwen, het volgende wat ik zich geheel betrouwen. Bij de rap en daarom doet het zeer om maar een deel kan rotten van de set. Ik woon de weg al beloom, van het moment dat ik besefte dat ik een weg kostte loom. Luisteraars en plots last van het Stendhal-syndroom. Overweldigd door de klank en het stemband vertonen betoon. Ons van op zoek naar de verloren zoon, dus probeer niet te oordelen. Moet te belonen wat verdiend is. Liefde speelt als in je voordeel. De grondsloom wordt dat je awesome op beoordeelt. Je luistert naar mijn teksten met je mond open. De geluidsgolven zijn niet te ontlopen. Bij elke zinnen zet je trommelvlies ontstoten. Elke bar is voorzien van mentale voetnoten. Concepten blijven dagenlang rondspoon. Af en toe prut ze kijken hoe de wond open. Wat ik doe is abstract en vakmanschapsgewijs. Trapsgewijs op je afstap. Je smit je eigen glas en je peest dat je zo'n blad schrapt. Zest overdag zitten witte wer en in de nachtlab komt Darta. Vers van de pers, like Biro Larta. Ik zin oldschool met tracks in op te zoeken op en karta. Ik zin trots erop. Al is de opname opgefuckt en droppen nog het druk omdat dat eerste toch niet lukt. Ik stond erop voor uit te vliegen, lekker slaan hockeypucks en vlotte vlugge puntjes in mijn koorden knutselen in mijn hobbyclub. De grootste druk is niet op wat ik mee bezig ben. Het is chill, amuseren, reveleren en hoe weten dit ook wil het nog bereiken. Leven veel met zekerheid of wil ik de spanning die past bij altijd onbereid zijn. Ik weet het niet, soms is mijn visie helder, soms ik versleten. Ik deed etiketten en whiskykelders, maar wat ik weet is, iedere stap is een belevenis. Een odyssee die verre van Homerisch is. De vleugels van een phoenix is of veder ligt dat meeste van beweging en met evenwicht gebring. En reden twist is nodig en betekenis en woorden. Wat dat zeker is dat we in het leven slecht verbinden. Ik heb geen streefgewicht. Ik blijf een dikke flow schreeuwen, klein de boodschap bloot gelijk een VOB. En teksten zijn gemetseld met elementaire bouwstenen. En ik details rustig uitgekozen, like bij trouwkleren. Ik steek in mijn verdriet en al mijn publicaties, maar ook de vreugde en de liefde gebruik ik als basis. Wat ik inspiratie verspreid en de frustraties laat ik los in letters, zodat ik ze tijdens de dag vermijn. Voel me is therapie, mijn Archimedes punt niet just te rap, nee. Ik zie dat dit er als geschreven kunst, de gekristalliseerde versie van mijn levenslust. Is alles wat ik zin dat in de schaduw van de regels rust. Het is mijn ezelsbrug over het troebel water en de wervelwind is just de maar gecompresseerde lucht. Ik voel de bladers, de kaft en de gecompliceerde rug van elke boek dat mij verdiepen zonder opgegeven druk. Er is geen onberepen zucht, integendeel de roes die zweet me op en brengt de stukken rust. Het doet in eigen geheel vernuft, dus mijn strofes tot pilaren van verbazing. Elke bar is zo fragiel, ze zijn omkaderd met beglazing. Ik doe geen openbaring, ik spreek in just de massa toe. We plegen hier geen massakoe, we delen ideeën en gedachtegoed. Filosoferen over Janse Hoed, maar evenzeer over de kilte van de beste maat, zijn laatste groet. Er zit zoveel verborgen in een blad of boek. De waarheid is soms af te lezen in een lach of vloek, is wat hij zoekt. Maar uit te lang achter de adder zoekt, in het gras word je om. Ik heb verrast door het adderbrood, maar af en toe is het goed dat je noosje in zeil doet. En kijken in de uilenspiegel, like dat tijl doet.
Een vrije veugellijke pijl zoek ik doel. En terwijl scherp ik sowieso het pijl van mijn stijl diepgaand. Al raak ik liefst de broze oppervlakte en besef ik zwaar puppets in de grote puppenkassen, lieve muppets. Gelukkig in het tweedimensionaal of gevlakt en geplakt in elkaar gezet verhaal. Karakters uit mijn straten, figuren aan de top. In elke personage zit er een karaktertrek verstopt, dat is essentieel. Uniek is en volledig exclusief van die persoon. In essentie is te expliciet, voet ik een lekker schrijver. Details die nog geweten, jarenlang onder de radar bewaard zijn gebleven tot dat pen. Bipaaltje komt en alles wordt gevat in een paar regels. Een korte verse op een verfrommeld blad. Soms is het indringend, maar dat is deel van het proces. De toeschouwer het onmiddellijk een indirect effect op het beschouwen. Dus ik denk dat ik ooit dat vermeld is met die actie ook gewezen. Vertraagd of versneld is dat ijzer, kil of vuur en oversneden. In contact met het ding staan en interconnecteren. Ooit weet, wel laat het me weten. En ondertussen bluff ik het me gemakken. Nou was grappen me lezen, iedere stap is bekeken en berekend voordat een überhaupt geplatst wordt. Te zoeken ik andere wegen, wat dat niet past. Laat het achterwege, laat het bewegen en fluctueren. Doe je zelf beter anticiperen. Dan je kunt babbelen en spreken tot je gevraagd wordt. Stapt uit je vrees, analyseer. Je kracht is hier in aantocht. Kanaliseer je gedachten en schrift. Manifesteer je verwachting met kalligrafie. Ook alvast verliezen streken op een dag niet. Dus dat je kop niet aan. Maar concentreer je nu op de acties die je verder brengt. Omwerten alle werten. Momenten jij jezelf mag geloven. Ga je de letters vinden in passen. Je verhaal schetsen met de klasse van het duurder voordat te geraken. Moet je verbaal metsen en de taal testen. Kapitaal letters klinken ruber. Dus moet je van jezelf weten. Zie je trekker of een duwer of een aansteller. Zelfkennis is de eerste stap in het bereiken van een kleine portie van het meesterschap. Toch vaak sneller uit de lange toch niet alleen de macht. Maar je omringt met mensen wat uit wat van leren kan. Ik deel letters omdat ik ze niet kan geheel laten. Strooien mezelf in het ronde wax in één zout. Dus dan één nacht in mijn rapkelder. Eén woord uitgebeend, amper is de tekst helder. Ik vind rust in de absentie van tensie. We kunnen kijken over de essentie van mensen. Is liefde, is dit er gewenste frequentie? Essentie op ieder moment is door de mensies bewegen. De mens in bewegen is een schouwspel op zich. Misschien is licht het zwaarste gewicht dat je traan. De flow is gegrift, de plooi in een kraan. Weinig suver uit te maken uit het rauwe geschrift. Ik presenteren, ik teren het moment presenteren. Me verdiepen in de presenteren. Op geperste regels, persen tegenram. Constructies in mijn versen schreven, versen per vers. Dubbele lagen, ontdekken levenslessen, maar ideeën. Geschreven in de taal van de finiciërs. Ik ondergaan een metamorfose, gelijk Ovidius in ieder zucht. Lekt de kern van mijn gevoel, maar toch is het moeilijk uit te drukken wat ik werkelijk bedoel. Soms wil ik weg uit al die ergerlijke drama en creëer ik overweldigende plekken, like Osama en verdwin erin. Ik ben je sessie pranayama en spit me, moet ik schrijven geen enkele zin voor aandacht. Het is niet dan dat ik kan kiezen, ik stond hier schaakmat. Het is even noodzakelijk, like awesome in de slaap van. Het is echt wel een zuiveringsproces, het is mijn wissen voor te uiten wat ik voel. En de duzzeling te wetten, like een spraakwaterval, schermspringer die de flank schaart.